de middagshow. 16 november 2016, dat is de dag de vandaag zo heet, dat is steeds op de kalender. Straks gaat Jos het regionieuws door, vergunt, als het goed is, Weedrainen even draaien. En de tweede jeugd natuurlijk, dat moeten we nog even door. En ik ben een dialect aan het kallen, omdat we een winnaar in de studio had, de afgelopen zondag in Landgraaf. En het was zondagmiddag gewonnen, het OLCK, het Open Landgraaf Carnaval Liedjesconcours. Wauw. Gewonnen had. 44 jaar. Goedemiddag. Goedemiddag. Alaaf. Ja, precies. Wat klinkt zo rustig ineens? Dat is ook geen feeststemming nu, hè? Ik bedoel, er stond geen gewoon 1000 mannen in natuurlijk. Dus het is gewoon in de radiostudio, hè? Ja, precies. Dat is dan even anders. Ja. Ik noemde die naam veel voor al even Edwin Pelen, maar dat moeten we snel vergeten, want 45 is die artiestennaam. Gefeliciteerd met het winnen van het OLCK. Ja, dankjewel. En wat nog niet vergeten, ook de Landgraafslager gewonnen, dus 2 prijzen in 1. Oh ja, tuurlijk. Ja, dat is toch de slager van Landgraaf, hè? Ja. Proficiat. Dankjewel. Geweldig. Wie wordt dat? Redelijk onverwachts hadden nu, hè. Dan ga je eens even een liedje zingen in de Streepelkreuz en dan kunt dit roet. Gewoon zo op die manier of je Streepelkreuz zegt, of nou, je doet het even. Nou ja, zo heb ik geschreven. Ja. En de collega van mij zag vorig jaar ons op het werk tegen een andere collega. Ach, moest maar zo denken, Peter Scheef erin en recht en even. En dan weet ze zich even, hé, maar dat is geen leuk. Dus toen begint ze te schrijven en ja. Peter Scheef erin, naar recht en ja, dat betekent van, volgens mij halfwerk is ook groot, hè. Ja. We gaan van een 5. Ja, en dat is ook een beetje de boodschap van de lezer, hè. Van linksom of rechtsom, het maakt niet zo goed. Het resultaat is eigenlijk wat telt. Ja, we gaan het daar weer even 3 naar gehad, want dat is de reden dat is natuurlijk heel best, maar ik wil eens even kennis met die maken. Want 45 jaar, dat is het eerste liedje wat ze gemaakt is? Absoluut, ja. En wanneer is het geschreven? Dat is geschreven, dat kijk je precies eigenlijk op de avond dat het Nederlands elftal wordt uitgeschakeld voor het EK. Oh, dan geef ze wel aan een liedje schrijven. Vind ik wel logisch. Nou nee, maar dat was eigenlijk, ik stond met dat Peter Scheef erin en ja, toen hou ik de link meteen met voetbal en meteen het eerste couplet geschreven. Dus de link kwam meteen gelag. En dan moest natuurlijk ook een portie dubbelzinnigheid in, dus eigenlijk is dat liedje al een klein jaar geleden geschreven? In principe wel. Ja. En toen, ja, goed, zonder ervaring, ik zoek naar een studio. En wat ik wel heel erg goed wist van, zo moet het klinken. De echte ouderwetse carnavalsound moet erin zitten. Ja. Dus niet met dat, wat ze doen heel veel hebben, het Oktoberfest geweld en skihut-achtige. Nee, gewoon even terug naar dat Polonaise gevoel, dat moet ik hebben. Dan hier is op zoek naar de studio en dan kunt je bij Marlston uit. En het is ondertussen toch wel ongeveer een jaar nodig om het allemaal vuur te bereiden. Ja, zou van gewoon even erin. Absoluut. En dat zou ik leuk vinden, want zo minus stoel is dat. En dan blijft van zitten gewoon natuurlijk in of allemaal virtueel maken. En dat zo die eigen liedje even aankondigt. Ja, prima. Doe maar. Dit is 4411 met Peter Scheef erin. Niet meer wie in de kneven, aan geduld en in de tijd. Met kleine stapjes kunstig hier, het gaat al wel. Beter in de eerste keer, het is egal wie lang me houdt. Het resultaat dat is alleen wat telt. Voordat een betere Scheef erin dan rechter neer voor Edwin complimenten. Dankjewel, dankjewel. Ik vind het, wil ze mijn juryrapport gaan? Ja, ik ga er niks meer op te zagen. Ik bedoel, het OLCK is weliswaar voorbij. Maar ik vind het arrangement goed, het klinkt vol, de stem is goed, articuleer is goed. Ik ga zo uit van de landgraaf nog trots hier op deze slager. Nou, dankjewel. Alsjeblieft. Kan niet op. Ja, nee, maar goed, het klinkt goed, het is lekker, het is inderdaad wat ze zegt, een carnavalsliedje van een jaar of 10, 15 terug, zeg maar, hè? Dat idee qua sound sowieso. Ja. En ik vind hem goed. Dankjewel. Lekker is die. 4511, beter Scheef erin dan rechter never. De landgraafslager en het OLCK gewonnen. Ja, dat is natuurlijk dat is fantastisch. En, want doe best natuurlijk bescheiden, maar had het al dure qua carnaval jullie geopend? Nou ja, goed, Chris gaat aanvragen, waar je denkt van nou, dan moet ik maar eens even heel goed van nadenken, omdat het allemaal zo onverwachts kunt. Ja. We zullen zien. Maar dan had ze een dik jaar geleden een beetje geschreven en met de intentie ook van, want toen had ze natuurlijk
ook ingeschreven voor het OSCK. Er had bepaalde doelstellingen toch een beetje, denk ik. Nou, mijn doelstelling was eigenlijk, ben ik in het dorp 1 keer mijn leedje huur zonder dat ik het zelf heb opgezet. Dan heb ik mijn doelstelling bereikt. En Nou, dan is dat het, heb je gewoon nu. ik ga van het seizoen is pakweg 4 dagen oud en ik ben er al, ik zit er al bij de radio. Dus Ja. wat dat betreft... Maar er is meer, hè? Want er is ook gevraagd om de carnaval af te sluiten in Gulpen. Ja, daar moet ik nog even van nadenken. Het is natuurlijk in het carnavalsdinsdag natuurlijk ook wel de avond van De landgraaf. Oeh, ja. Ja, dat is een stukje concurrentie. Dus je moet wel keuzes maken. Ja. En dan komen natuurlijk de concours aan. Een PLK, een LVK, OLCK als ze gehad. Ja, ik hoor het gewoon uit, want dat vertellen ze toch niet. Dus ik gewoon een beetje aan het trekken. Gaat het nog in te schrijven of ja? Ik heb nog een aantal weken, heb ik begrepen. Dus Ja. ik moet er even heel goed over nadenken om van de schrik te bekomen wat mij nodig kunt. Dus Eigenlijk wil ze gewoon zeggen, Siebes wat in godsnaam de moe. Toch? nee, maar ik denk er even gewoon over na. Ik vind het een goede slager, compliment. En geniet van alles, want het is het eerste liedje wat ze gedaan is. Ja goed, het is doorslager van Landgraaf, dus in alle kroegen in Landgraaf is ze sowieso gedreend. Dadelijk carnaval, optocht, dus dat zelf niet meer hoeven opzetten, dat is voorlopig dingen in Ja, dat ben ik blij met. Ja, te gek man. Ik wens je succes met alles, verhoogde contacten, kom zeker terug. Dankjewel. 4511, beter, scheef erin, rechter neer, dat ging wel geweldig. En wie houdt dat dan gevraagd? Want dan moest je mijn programma slecht voorbereid, dat zal we nog wel zien. Die one-liner, wie komt ze dan? Nou, een collega van mij, die gebruikte dat een keer. Beter scheef erin dan recht in even. Ik koos het niet, maar het bleek een uitdrukking te zijn. En ja, dat vond ik gewoon een leuke, dubbelzinnige one-liner om een carnavalsliedje te maken. Ja, maar als ik zo huur kallen, denk ik net van, het is een landschapsdialect. Maar ja, wat is landschapsdialect? Ja, precies. Volgens mij is dat een mengeling. Maar goed, een beetje fusie, heerlen dingen, hè, om het maar eens eventjes heel Ja. Dat is het woord. actueel te maken. Ja, precies. Hey, leuk dat ze er was. Ik wens je alle succes en we spreken nog snel. Prima. Groeten. Dit is RTV Parkstad.